dag uit. Fucking vet. Suriname vloog en voor het eerst de jungle zag, dacht ik echt meteen, fucking vet, fucking vet. Dag in, dag uit, dag in, dag uit. Eindelijk is het bijna carnaval. Maar hoe ga jij eigenlijk, Brit? Ga als Lucifer. Hoe dan? Naakt en een rode kop krijg je vanzelf wel. Nou, niet zo grof in de mond, hè? Maar die rode kop krijg ik niet omdat ik me zo hartstikke schaam, maar omdat ik met carnaval altijd hartstikke dronken ben. Ja, en dan word je lelijk ook. Ja, maar dat gaat 's morgens weg. Bij jou blijft het. Maar hoe ga jij dan? Ik ga als boom. Dat is makkelijk. Je borstel ja gewoon niet in de ochtend, dan staat het daar en daar. Nee, doe een pruik op. Ja, maar toen je in de jungle was je gewoon echt een echte boom. Nou, jou haast het lekker mooi. Ik had tenminste nog een föhn bij me. Ja, maar die deed het niet. Nou, weet je, ik deed hem eerst in de rivier, maar toen was de stroming gewoon niet hard genoeg. En toen deed ik hem in de waterval, maar toen deed hij het ook niet. Maar je wist toch gewoon dat het niet zou lukken? Ja, hallo, dat zeg jij tegen mij. Je zat je te scheren en liet je scheermesje vallen. Ja, maar die rupsen zijn gewoon heel eng, hoor. Ik moest ook zeggen. Toen nam jij de jungle mee naar huis. Ja, maar... Zij moet dat liedje zingen. Je moet het vlinders in je buik wil, moet je zo'n rups in je reet houden. Maar... Maar ik hou gewoon niet van beesten. Met mijn slangen. Mijn slangenavontuur. Maar wel je kopje erbij houden, hè? Nou, eigenlijk moet ik best wel denken aan die man van gisteren. Waarom dan? Nou, die zat op het terras met een kopje koffie te drinken. En toen kroop er iets bruins langs zijn been omhoog. Iets bruins? Ja, weet je wat het was? Nee. Een droom met heimwee. Oh, ik heb buikpijn van het lachen. Of van het laxeermiddel dat ik per ongeluk van jou heb opgedronken. Ja, maar dat kwam omdat ik gewoon gigaverstoppingen had. En het was niet met die rups die terugkwam. Ja, dat was leuk toen ik bij de Playboy was. Moest je de hele tijd naar het toilet in je blootje. Twa-watten? Ik praat geen Engels. Toilet. Ja, maar natuurlijk, jij praat helemaal geen Engels. Ja, eigenlijk wel. Nou dan, zeg het eens. Do you want to the play? Oh, wat articuleer je toch goed. Maar in de theorie klopt er echt helemaal niks van. Ja, maar dat maakt niet uit. Maar waarom hou je nou telkens dat kopje vast? Ja, weet je, jij zei tegen mij dat ik mijn kopje erbij moest houden. Oh nee, ik word echt niet goed. Ik moet heel nodig naar het toilet. Oh, do you want to the play? Nou, ik ga mooi niet mee. Houdoe. Tot wederziens. Goed, een applaus. En dan gaan we naar de jury om even het commentaar te horen. Bro. Ja. Helemaal geweldig. Zoals jullie al opkwamen was je al helemaal in je rol, maar daar in die ton, Brit kwam tot leven. Echt helemaal geweldig. Ze was het echt, ze stond er. Ik heb het zelf gezien. Helemaal goed. Goede verhaallijn, leuke grappen. We hebben nog wat geleerd met die rups. En ja, complimenten. Ik vond dat jullie de verschillen tussen jullie twee heel duidelijk geaccentueerd hebben, zeg maar. Het was duidelijk Brit. En vooral het grapje met een kopje vond ik heel, heel sterk. Heel leuk gedaan, dames. Super.